Het Creative Europe-programma staat volgens mij voor samenwerking, kennisdeling en een internationale blik. Woef is een festival waarbij we de daken van de stad willen laten zien, omdat we vinden dat daar heel erg veel potentie ligt en dat die nog veel te weinig wordt gebruikt. Op Pikkel zie je Europese, Nederlandse speelfilms, documentaires. Met iedere aankoop die je doet op het platform steun je ook je filmtheater naar keuze. Het International Talent Program is een Europees talentontwikkelingsprogramma voor jonge fotografen. Breda Foto als festival werkt daarin samen met 7 academies uit 5 verschillende landen. Cinekit, het internationale kinderfilmfestival. Maar het is niet alleen een festival, het is eigenlijk een platform voor jeugd, film en media. Waar zowel een festival als jaar rond de activiteiten worden georganiseerd voor publiek, voor onderwijs en voor professionals. De samenwerking heeft ons zeker veel opgeleverd. Ook omdat we inderdaad veel kennis konden uitwisselen. En nu is het zo dat met die informatie of met de kennis die we toen opgedaan hebben, gaan we nu kijken of we juist ons initiatief Pikkel zelf in andere landen kunnen lanceren. We hebben sowieso naar Europa gekeken omdat wij al met deze 8 steden een consortium vormden, al voordat we een aanvraag deden. We hebben een samenwerkingsaanvraag gedaan vorig jaar en die heette A Trip Around Europe. Dat is een samenwerking met 5 Europese grote spelers op het kinderfilmfestivalgebied. Daar hebben wij heel veel van geleerd. Het is voor ons ook een beetje een programma om te scouten van wat zijn de interessante fotografietalenten die van de academies afkomen. Dus het levert heel veel nieuw programma op. En we zien ook dat de afgelopen jaren studenten die in ons programma hebben gezeten, die hun eerste tentoonstelling op ons festival organiseerden, dat die nu gevierde fotografen zijn en internationale prijzen winnen enzovoort. En we merkten dus dat er in andere landen soortgelijke initiatieven waren waarbij mensen online verkopen aan filmtheaters wilden koppelen. En we zijn daarin inderdaad een samenwerking aangegaan omdat we heel graag de kennis ook wilden uitwisselen. Als je met een andere partij samenwerkt, kun je bepaalde onderdelen samen financieren en dan heb je er samen profijt van. Dus dat werkte ook heel goed. Met ons evenement Roef hebben we de afgelopen 5 jaar de focus heel erg gehad op duurzaamheid. Duurzaamheid is natuurlijk heel erg belangrijk als je kijkt naar het daklandschap. Maar wat we hebben gezien door al die andere partijen in Europa die bezig zijn met het daklandschap, dat het daar niet alleen bij blijft. Dus we hebben het nu heel erg over bijvoorbeeld het democratiseren van het daklandschap en zorgen dat het daklandschap teruggegeven wordt aan de mensen die daadwerkelijk ook zelf in die stad wonen. En dat inzicht, dat hebben we echt gekregen doordat we samenwerken met heel veel verschillende partijen in Europa. Studenten van de academies komen ook naar Breda, ontmoeten elkaar hier. Dus er zit veel uitwisseling in het project. Docenten die vroeger alleen op hun eigen academie werkten, die nu ook naar andere academies gaan in het kader van dit project. Uiteindelijk gaat het er natuurlijk om dat wij als 9 steden door die 8 verschillende landen, dat we echt een samenwerking hebben en dat we dingen kunnen uitwisselen met elkaar. Dus dat we ook echt programmatisch dingen kunnen optuigen die we kunnen verplaatsen van plek naar plek naar plek. Doordat we allemaal op een andere manier naar het daklandschap kijken, kunnen we ook heel erg van elkaar leren. We hebben van elkaar geleerd in hoe andere landen festivals organiseren, wat belangrijk voor hun is, bepaalde systemen die ze gebruiken, maar ook ideeën die er zijn over het organiseren van context rondom je programmering, want daar ging dit project ook over. De banden zijn warmer geworden dan ooit, dus het heeft ook echt heel erg geholpen in de cohesie tussen de verschillende landen. Een van de tips die ik heb voor een toekomstige aanvrager is dat je ook heel goed overlegt met je toekomstige partner over wat het doel is van de samenwerking. Dat je daar ook dezelfde uitgangspunten in hebt. Dat kan heel breed zijn. Het kan zijn dat je alleen maar kennis met elkaar uitwisselt. Of het kan zijn dat je tegelijkertijd iets gaat lanceren. En je moet daar heel goed over communiceren vanaf het begin al. Dat levert het meeste op. Ja, een van de eisen van Creative Europe is natuurlijk dat je de vlag van Creative Europe voert. En daarin zie je wel dat op het moment dat ook andere partijen zien dat je ondersteund wordt door Europa, dat de deuren daar ook wel eerder open gaan. En zeker als je projectaanvrager bent, dan ben je ook verantwoordelijk voor heel de administratieve ondersteuning en de financiële afronding. Daar heb je je partners heel hard bij nodig, want als die hun bonnetjes niet insturen of hun timesheets niet insturen, dan zit jij straks met het probleem.
Nou, je moet vooral de regeling heel goed lezen en heel goed snappen en proberen te begrijpen van wat ze in Brussel willen, wat ze in Brussel van belang vinden. En kijken of jouw project daarin past. Het tweede is dat je je vooral niet moet laten afschrikken door bureaucratie of door ingewikkelde formulieren. Daar kom je allemaal wel doorheen. Met het consortium en met hulp vanuit Europa lijkt het ons helemaal te gek als we Amsterdam een stadpark terug kunnen geven op hoogte. Dus een dakpark. En die ontwikkeling, daar zijn we nu mee bezig. En dat hebben we mede te danken aan Creative Europe.